Goeiedag alle keer. Het is mooi om hier in Holwert te wezen. Ik ben hier geboren, zoals sommigen van je wel weten. Ik ga hier wennen tot ik 18 jaar wie. Maar ik zal het nu verder in het Nederlands doen. Ik ben hoogleraar aan de Rijksuniversiteit Groningen en daar doe ik vooral in regionale economie en arbeidsmarkt. Maar waar gaan we het vanavond even over hebben? Hoe staat Holwert, Noordoost-Friesland ervoor? Economie, demografie en brede welvaart. Hoe ziet het eruit voor de lange termijn? En wat is nou nut en noodzaak van Holwert aan zee? Nou, dit is een boek wat in 2006 verschenen is en de titel is Meersing in een Uithoeken. En zo voelen mensen dat soms ook wel. Nou, daar ben ik dus geboren. Hier ben ik met mijn vader. Die had een petroleumhandel, een petrolieboer. En eerst ging dat met het paard en later met de zogenaamde mechanische hond. Dit is ergens in de jaren 60. Mijn vader hield wel heel erg van dit gebied. Hij wou eigenlijk ook niet op vakantie. Hij vond het hier gewoon prachtig. En dus hij zei dan, als we een keer voortwien naar Appelskeer. Na een hele dag zei, je zul je niks, alleen maar bien. Even vertaald, je ziet hier niks, alleen bomen als je in Appelscha was. En dan wou hij graag terug naar dit gebied. Ik ga met pensioen en toen ruimde ik mijn werkkamer op. En toen kwam ik deze scriptie tegen van Linda Huisman. Die is bij mij, heeft een scriptie geschreven in 1995 over Holwert. Op verzoek van Dorpsbelang. En ze heeft een hele grote enquête gedaan. Mooi werkstuk. Ze heeft zelfs de Frieske Academieprijs gewonnen. 1000 gulden. Dat was niet verkeerd. Dus het was een kwalitatief goede scriptie. Ook mooie stukjes in de krant erover. En daar stond al in dat Holwerders zich zorgen maken over het dorp. Toerisme werd genoemd als een van de mogelijkheden. En wat er ook uitkwam, Holwerders wilden dat zelf gaan doen. Dus toen al was die mentaliteit er. Nou, gebeurde er dan ook wat? Nou, er was wel een noodzaak, want de inwoners van Holwert, het liep terug. Hier van boven, dat is van 1945, waren er ongeveer 2000 inwoners. Het ging langzamerhand eerst wel goed eigenlijk. In 1970 was het ongeveer maximaal. Maar vanaf 1990 toen ging dat langzamerhand terug. Nou, je ziet verder nog wat kaartjes. Holwert deed het niet zo goed. Het was ook een beetje een verdeeld dorp. Dat kwam ook uit die scriptie. De ouderen onder ons weten we dat nog. Hè, met 2 dorpsfeesten en zo. En langzamerhand veranderde dat. Maar ik zag heel recente cijfers dat ook in 2022 de bevolking van Holwert nog iets daalde. Dus het is niet helemaal over. Dus er moet wat gebeuren. Dat vond men heel lang geleden ook al in 1995. Toen waren er plannen om de haven nieuw te doen. Toerisme, trekkershutten, camping. Dat is toen eigenlijk begonnen. En dan heel snel was er ook het idee van we moeten iets met die zee. Dit is Its Minema en die kwam met het idee Holwert wil een gemaal in de Zeedijk en dan moest je ook de vaart doortrekken, want anders had het gemaal geen nut, hè, als er geen water weg te spoelen is. Dus zo is dat ooit begonnen. En hij wou dus ook, dat toerisme zag hij daar ook als een van de mogelijkheden. Dus dat is al heel lang geleden. En toen was het lang stil. En toen kwam Holwert aan zee. Nou, en dat is nou gewoon een iconisch iets geworden. Er is zelfs een trein naar genoemd. Ze staan op het toilet in de Arriva-treinen. En nou, dat is toch wel heel bijzonder dat je het zo ver schopt. Hè? Ja. Daar zijn jullie toch trots op? Ik heb een mooie foto gezien. Dus, ja. Maar goed, er gebeurde dus iets. Nou, hoe staat Holwert er nou even voor economie en zo? Dan gaan we even naar kijken. Nou, als je kijkt naar de banengroei in Nederland, hoe zit dat dan een beetje in elkaar? In het midden van het land gebeurt iets meer en aan de randen iets minder. Friesland doet redelijk mee. Het is niet zo erg als Oost-Groningen, maar vooral in het noorden van Friesland blijft het ook wel een beetje achter. En dat zie je ook hier. Noordoost-Friesland heeft minder banengroei dan alle andere regio's in Friesland. En Zuidoost doet het goed, ook de Wadden doen het goed. Maar Holwert blijft toch, of het Noordoost-Friesland blijft toch wel achter. Nou, werkloosheid is ook een beetje hoger. Het onbenut arbeidsaanbod is hoger. Het is niet zo erg als in Oost-Groningen, maar het blijft toch allemaal wel wat achter. Meer mensen met een uitkering, er is iets meer armoede, dus er is wel iets aan de hand.
Nou, zo net hebben we al gezien, hè, ze zijn wel heel tevreden hier en ook gelukkig. Maar er is toch wel iets. Als je kijkt naar indicatoren op brede welvaart, daar zijn allemaal mooie kaartjes van waarop scoor je goed en waarop scoor je slecht. Dan zijn er hier meer indicatoren waar de gemeente Noord-Friesland wat lager op scoort dan elders. Dus er is wel iets aan de hand. Ondanks dat je gelukkig en tevreden bent, moet er toch ook brood op de plank komen. Nou, daar kan je heel in detail naar kijken. Hè. Dat is allemaal bekend, dat ga ik nou niet doen, want dan zitten we hier heel lang nog. Dat gaan we niet doen. Oh ja, ik heb een headset, ik moet niet hierin praten. Hè. Nou, dan die bevolking. Nou, in het noorden is die bevolking groeit ook niet echt. Hè. Dat is toch minder dan de rest van het land. En wie vooral weggaan... wat vooral... Ja, hier. De jongeren die trekken weg. En dat is wel een beetje een probleem. En dat zie je ook als je kijkt naar het opleidingsniveau. Dat is hier toch net even iets lager. En dat komt vooral omdat jongeren die een hogere opleiding gaan volgen, die gaan weg en die komen heel vaak niet terug. Ik ben daar zelf ook een voorbeeld van. En daardoor krijg je dus dat in de regio's langs de kust het gemiddelde opleidingsniveau wat lager is. Dat hoeft helemaal niet erg te zijn. Maar het heeft soms ook wel wat negatieve gevolgen van, want die hebben toch wat lager inkomen, minder koopkracht. Dus dat is wel een tendens en die mensen die trekken dus gedeels weg. Nou, gaat dat veranderen? Nou, door corona en zo, we willen een huis met een werkkamer, trek van stad naar platteland, die tendens is er. Nou, je ziet het ook, de krimp die hier was, die is eigenlijk wel ongeveer over in de afgelopen jaren. In 2022 groeit Friesland nou, ook misschien wel op naar 660.000 inwoners. Maar Holwert die krimpt nog een beetje, terwijl Noordoost-Friesland als gemeente nog een beetje groeide. Dus het gaat wel de goede kant op. Er worden ook meer huizen verkocht, vooral van mensen buiten het noorden. Dat is mooi, zou je zeggen. Maar het betekent wel dat Noordoost-Friesland de hoogste stijging van de worstwaarde had van heel Nederland. Dus het wordt ook wel duurder. En dat is vooral vervelend voor de mensen die hier altijd wonen, die willen starten op de huizenmarkt. Dus het heeft ook wel enige nadelen. En de gemiddelde huizenprijs is dan ook behoorlijk gestegen. Nou, wat is de voorspelling voor de toekomst? Toch nog wel steeds een beeld van krimp. Die voorspellingen zijn wel wat onzeker. Maar Noordoost-Friesland zou toch best nog eens kunnen krimpen. En een van de dingen die daarmee te maken heeft, is ook de vergrijzing. En die is hier behoorlijk groot. En dat zal waarschijnlijk ook nog wel zo blijven. Want ouderen die hebben namelijk de neiging om veel meer op de plek te blijven wonen waar ze altijd woonden. Nou, en ouderen ja, die krijgen over het algemeen weinig kinderen en overlijden vaker dan jongeren. Dus uiteindelijk leidt dat toch tot een soort krimp. Nou, de enige manier om dat op te lossen is dat er ook meer jongere mensen blijven of hier naartoe komen. Nou, waar liggen nou de kansen voor het vergroten van de brede welvaart? Nou, lang niet alles kan hier. Je wil hier geen grote industrieën en zo. Dat is gewoon niet de bedoeling. Wat kan dan wel? Nou, eigenlijk toerisme en wonen. Ik wou die heel graag koppelen. Want een gebied wat aantrekkelijk is voor toerisme is ook leuk om in te wonen. Voor de bewoners zijn die faciliteiten er gewoon ook. Dus je moet dat niet los van elkaar zien. Landbouw is een mogelijkheid, past bij het gebied. Nou ja, we krijgen allemaal door die zeespiegelstijging dat het zouter wordt. Maar dat is onontkoombaar. Dat gaat gewoon gebeuren en daar zullen boeren op moeten reageren. En dat kan ook op bepaalde manieren met bijvoorbeeld ziltteelten. Nou, zakelijke persoonlijke diensten kunnen hier, kleinschalige ambachten, allemaal prima voor mensen die hier willen wonen. En dat is ook weer leuk voor de toeristen. Hè? Als iemand hier een juwelierszaak begint of een juweliersatelier, dat soort dingen moet je het van hebben. Nou, de toerist ontdekt het noorden, het werelderfgoed, allemaal dingen die we al gezien hebben zo net. Nou, dat gebeurt hier, Holwert aan zee. En in het Duitsland gebeurt het al, hebben we allemaal al gezien. Hè? Dus het kan, maar we moeten het niet zo doen als die Duitsers. Want als je daar wel eens geweest bent, dat past niet echt bij ons. En ook niet in het beeld wat we net zo geschetst hebben gezien. Dus het moet wel anders. Nou, dan Holwert aan zee. Het idee is er al heel lang. En nu wordt er een beetje gezeurd van dat het niet meer het essentiële plan is. Nou,
het is wel een beetje veranderd. Dit is een van de allereerste die ik ken. En er was een spoelmeer, dan zou de vaargeul open blijven. Nou, is goed naar gekeken. Blijkt niet zo te zijn. Is een beetje aangepast. Maar het basisidee is nog steeds hetzelfde met het Binnenlandse meer. Met toerisme en dat je daar allemaal dingen mee kan doen. Dus dat is niet echt veranderd. Nou, wat kun je dan doen? Zeespiegelstijging, even op die landbouw. Verzilting biedt ook een kans. Maar dan moet je innovatieve nieuwe dingen bedenken. En dan moet je op tijd mee beginnen. Er zijn nu proefboerderijen met zilteteelten waar allerhande dingen kunnen. En dan kun je dit gebied voor de landbouw nog heel nuttig gebruiken. En Holwert heeft een traditie, bijvoorbeeld in de aardappels. In 1939, Grutte Itz, die was vroeger onze overbuurman, die heeft het ras de Doré bedacht. Door kruisingen te doen. Nou, dat was toch wel nieuw. Dus dat innovatieve, dat zat hier wel. Waarom zou dat niet weer kunnen met zilteteelten? En het is toch een oud Holwert die dat gedaan heeft. Is ook te vinden trouwens, zag ik op de website van Holwert aan Zee in een interview met Itz Bierma. Nou, dit plaatje hebben we ook gezien, hè. Wat gebeurt er? Aan de Duitse kust zijn veel toeristen en hier niet. En dit zijn mensen die hebben gezegd wat ze van het gebied vinden. Nou, ik ken de onderzoeker heel goed, Frans Sietsma. Die heeft ook aan die mensen gevraagd, waar wonen jij nou? De mensen die dat gebied mooi vinden. Nou, die wonen hier. En in Nederland leven ze ongeveer onder de lijn. Amsterdam, Enschede zitten er niet zoveel. Maar in Duitsland gaat dat veel dieper. En er zijn dus 16 miljoen fans van de Wadden die dit gebied leuk vinden. Dat is een enorme potentiële markt. Nee, jij gaat ook al aan, er is een markt. Dit blijkt ook dat die markt er gewoon is. En dan kan je een klein gebiedje nemen, maar je kan ook wat groter kijken. En als je kijkt van binnen 500 kilometer afstand, dat zijn toch 15 miljoen mensen. Die hier misschien best eens even een weekje heen willen, wel een lang weekend of zo. Want zo ver is dat niet. Dus dat kan, die markt is er. Nou, hebben we net ook al gezien, dus daar twijfel ik niet aan. En die vrije tijdsector biedt gewoon kansen. Nou, je moet er ook kunnen komen. De centrale as is er, dat is een goede verbinding. Want die centrale as, maar er moet ook een reden zijn om er naartoe te gaan. Nou, dat kan Holwert aan Zee worden. Nou, ledenlijn kennen we allemaal, huizen bouwen. Nou, huizen bouwen is ook goed, want er kunnen meer mensen komen. En die ledenlijn biedt ook een verbinding. Nou, er is wel wat kritiek en zo. Hè. Moet dat nou allemaal wel? En zo is het dan gedaan met onze rust en zo. Ja, dat kun je allemaal denken. Maar als je wat wil, dan moet je ook wel eens iets accepteren. En zo'n lelielijn is ook een mooie aanvoerlijn voor toeristen. Dus het biedt ook mogelijkheden. Het zal er wel even duren voordat hij er is, maar de potentie is er wel. Nou, dan het veer naar Ameland. Als dat verplaatst wordt van naar Verwert en zo, dat moet je dus eigenlijk niet hebben, want het zit toch wel in de buurt. Niet dat het echt een ramp zou zijn, maar goed, je moet toch wel die mensen naar Ameland, die hebben ook een reden om hier eens even te kijken als je dat slim aanpakt. En want je moet het hebben van combinaties. Iets met het eiland, iets met dit gebied. Maar ook steden als Dokkum, Leeuwarden. En we zien Grijns ook nog wel. Dat vinden mensen, die combinaties, gewoon leuk. Dus dat kan allemaal hier. Nou, waar liggen dan die kansen voor die begroting? We hebben het over gehad. Holwert aan Zee kan helpen. En dan is de vraag, krijg je waar voor je geld? Nou, er is weer een kosten-baat-analyse gedaan. Wat komt eruit? Nou ja, eerst, er moet geïnvesteerd worden. Als je kijkt naar bijvoorbeeld vakantiehuisjes waar die zitten. Nou, die zitten heel veel hier in Drenthe en in Zuid-Friesland. Nou, hier valt nog wel wat te doen. En op de eilanden zijn ze ook, maar hier niet. Dus daar valt nog wel iets te doen. Waarbij ik niet zeg dat je meteen grote bungalowparken, dat is net duidelijk uitgelegd, daar moet je het niet van hebben. Maar er moet wel geschikte, kleinschalige accommodaties zijn. Dus er moet geïnvesteerd worden. Kan het uit? Nou, die kosten-batenanalyse geweest. De kosten zijn 112 tot 116 miljoen. Hangt een beetje vanaf welke variant je kiest. Niet of wel bevaarbaar. Nou, van die bootjes mensen hebben we net ook gehoord. Daar moet je het niet misschien van hebben. Dus dat het niet bevaarbaar is helemaal geen punt. Nou, laten we daar naar kijken. Dat brengt geld op. En dan de baten. Nou, waar moet je die baten zoeken? 3 dingen. Sociaal-economische baten. Het levert gewoon welvaart op via gebruik van de diensten. Financiële baten. Inkomsten voor mensen. En ecologische baten, want de natuur wordt er ook beter van. Nou, dan heb je 3 typen baten. En als je dat kwantificeert, en dat kunnen economen, en zeker de mensen die dat hier gedaan hebben, kom je op 166 tot 176 miljoen euro.
Nou, dat is meer dan de kosten. Dat is heel specifiek uitgelegd, uitgerekend. Daar gaan we nu niks aan doen. En wat komt er dan uit? De baten en de kosten, als je het optelt, dan is er een positief saldo van 50, 60 miljoen. Nou, dat kan dus uit. En daar kan je best wel wat op afdingen, want er zijn aannames en zo. Het kan ook wel eens een beetje minder en een beetje meer. Maar grosso modo is dat toch een goede indicatie dat het gewoon wel uit kan. Het zit ook niet op een heel klein saldo. En ook al zou het ongeveer kietlaag staan, dan is nog niet dat je moet zeggen, je moet het niet doen. Dus investeren in Holwert aan Zee is verantwoord. Nou, waarom gebeurt er dan nog niks? Nou, omdat er ook wel heel veel weerstand is. Gelukkig zijn de jongens van Holwert aan Zee heel vasthoudend. Maar als je al die krantenknipsels ziet van dan is het weer desastreus. Enthousiasme blijft. Nou, dit is steeds wat je ongeveer ziet. Komt Holwert nog wel aan zee? 1200 bedden nodig en allemaal kritiek. Maar goed, uiteindelijk komt het altijd wel weer goed. Dan zijn er toch weer nieuwe onderzoeken die blijkt dat het best wel kan. Nou, recentelijk, wat zie je? Nederland stuurt Patriot-raketten op de voorpagina van de Leeuwarder en daaronder Holwert aan Zee. Om maar even aan te geven hoe belangrijk het allemaal is in de wereld. Nou, Marco was als vanzelf positief. Initiatiefnemer verbijsterd over de plotselinge standpuntwijziging. En vandaag zag ik Holwert springt in de bres voor het zeeproject. Nou, dat zien we ook. U bent hier met z'n allen. Nou, wat zijn dan mijn conclusies? Holwert heeft al tientallen jaren te maken met een afnemende bevolking. De bevolking is bereid de handen uit de mouwen te steken. Regionale economische ontwikkeling, ja, die blijft toch een beetje achter. Arbeidsparticipatie is lager, werkloosheid is wat hoger, meer mensen met een uitkering, iets meer armoede. Nou, die krimp lijkt te stabiliseren, maar met de vergrijzing moet je toch maar even afwachten of dat goed komt. Om nou te zeggen het probleem is opgelost, dat zou ik niet meteen geloven. Nou, die brede welvaart valt ook nog wel wat aan te verbeteren. Die vergrijzing komt eraan. Dus alle aanleiding, je moet gewoon wel iets doen. En zoveel mogelijkheden zijn er niet. Nou, en dan is Holwert biedt daar gewoon wel, Holwert aan Zee, een unieke mogelijkheid. En waarom moet het dan doorgaan? Nou, er moet iets. Er is een breed draagvlak. Het komt vanuit de burgers. Nou, dat zie je niet overal. Heel vaak zijn mensen gewoon tegen. Nou, hier niet. Zoveel alternatieven zijn er niet. Ik heb het genoemd. Toerisme, combinatie met wonen, landbouw, zakelijke diensten, kleinschap. Daar moet je het ongeveer van hebben. Nou, dat past bij dat hele beeld ook van toerisme wat net geschetst is en zo. En Holwert aan Zee, die draagt daar direct en indirect aan bij. En dan draagt het ook bij aan de leefbaarheid van het gebied. Ja, en daar moet je het toch van hebben. Nou, die nieuwste varianten, die vind ik juist realistischer dan de andere. Je moet het hier en daar een beetje aanpassen, is gebeurd. Maar dat het nou wezenlijk veranderd is, dat vind ik niet. Dus ja, het zit er gewoon dichtbij. Nou, en de MKBA laat zien dat de baten groter zijn dan de kosten. Zowel sociaal-economisch, financieel als ecologisch. Dus hebben we 3 keer win. Nou, publieke financiering is een heel eind. En als je nu hier en daar de stekker eruit trekt, dan mis je toch ook dingen. En loop je ook geld mis. Dat zou toch wel zonde zijn. Dus mijn conclusie is, ga nu eindelijk aan de slag met Holwert aan Zee. En dat is eigenlijk mijn verhaal. En dan heb ik nog één ding. Die scriptie die Linda Huisman heeft gemaakt, daar kwam bij de enquête ook een gedicht bij van een anonieme inzender. En die is gewoon trots op het dorp. En ik denk dat voor heel veel Holwerders geldt. Nou, dat moet u even lezen. Ik hou er nu mee op. Dank u wel. Ontzettend bedankt. Ja, nee, heel erg dank voor deze weer waardevolle bijdrage. Daarmee ook de afsluiting van de avond. We zullen er niet nog een spreker aan toevoegen. Dan wordt het toch erg laat. Ik wil u in ieder geval hartelijk danken voor uw uithoudingsvermogen deze avond. Die iets langer duurde dan we aanvankelijk hadden gepland. Heel veel informatie die weer is voorbijgekomen. Heel veel informatie die ook allemaal weer is terug te lezen in alle rapporten, stapels die we inmiddels rijk zijn. We hebben ook niet de illusie dat de discussie vanavond is geëindigd. We hopen wel dat de inzichten waardevol zijn geweest om straks ook in de politiek bij de
ik zou zeggen de gedeputeerde staten, maar die zijn al geweest. De provinciale staten wijze besluiten gaat nemen op 22 februari. 1 februari de opmaat in de voorbereidende commissie in Holwert. Waardevol. Ik denk ook dat de kranten nog niet zijn uitgeschreven, dat het laatste woord zeker nog niet is gezegd. Wij vonden het fijn dat u in deze aantallen aanwezig is, ja, in deze prachtige kerk op de verhalenavond. De expeditie Holwert aan Zee. Nogmaals dank voor het uithoudingsvermogen, voor de aandacht en tot de volgende keer. Wel dus.